Mijn naam is Rebecca Wise en ik zong van 2001 tot 2006 in het Nationaal Kinderkoor en van 2006 tot 2011 in het Nationaal Jeugdkoor. Een van de bijzondere projecten waaraan ik als lid van deze koren heb meegedaan, was het meermaals onderdeel te zijn van de Nationale Dodenherdenking in de Nieuwe Kerk in Amsterdam. Het was ieder jaar weer indrukwekkend en een eer om als 17, 18, 19-jarige aan mee te mogen doen. Enerzijds was het natuurlijk een plechtige, statige, officiële gebeurtenis met allemaal hoge pieven. Maar tegelijkertijd waren we met honderden mensen met wie we normaal gesproken nooit in aanraking zouden komen, in een intiem moment, waaraan wij de muzikale invulling mochten geven. Om voor zoveel mensen op zo'n belangrijke dag als 4 mei te mogen zingen, om als het ware de rivier te zijn waarin de gedachten van zoveel erudite mensen konden meevloeien. Ja, dat is iets heel speciaals. Ik heb daar wel van geleerd. Bijvoorbeeld dat de beleving van heel veel mensen samen veel sterker is dan van ieder mens alleen. Dat als je iemand naast je hebt, of heel veel mensen naast je hebt, die allemaal een verdriet of een verlies hebben gehad of daaraan denken, het voorstelbaar zijn van al die gedachten om je heen, dat geeft iets extra's. Dat geeft een groeiend soort empathie. Ik kijk met heel veel trots en plezier terug naar deze optredens.